2:30 s'nachts. Wat is de reactie als ik aanbel? Hier. Goedemorgen jongens en meiden. Sorry, hallo. Yo, what's up, gang? Ja, kijk eens eventjes. Ik heb net even iets schoongemaakt. Ik heb dit schoongemaakt. En let eens op, ik heb dit schoongemaakt. Want mijn hoofd kon het niet meer aan om hier al die gore shit te zien staan. Hier stonden namelijk 3 miljoen flessen en daar werd ik helemaal gek van. Goedemorgen jongens en meiden, welkom dus weer terug hier bij een nieuwe vlog. Rick is net even de deur uit gegaan naar zijn nieuwe appartement, want zijn allereerste meubels zijn aangekomen. Dus ik ga straks eigenlijk ook gelijk naar hem toe om te kijken hoe hij het gaat inrichten. Want hij had dus foto's doorgestuurd gekregen over hoe hij het wilde gaan inrichten door een designer. Ik zal er nu eventjes één laten zien. Dit is er één. En dit is er één. En dit is er één. Ja, we hebben dus contact met een soort van interieurdesigner. En die zit dus ook allemaal dingen voor mij te maken. Dus dat is super leuk en super handig ook voor ons natuurlijk. Maar Rick is namelijk dus nu bij zijn appartement. En vandaag is dus eigenlijk ook de dag, denk ik, dat hij de deur uitgaat bij mij. Best wel jammer. Want ja, zoals ik al zei, dan ben ik dus alleen. Ik ga hem heel erg missen. Ik ga natuurlijk wel zelf naar mijn ouders verhuizen dan de komende dagen. Want dat heb ik gezegd. Want ja, dat is gewoon voor mij eventjes wat leuker in deze tijd. Maar ik ga eerst nog even hier heerlijk een broodje voor mezelf klaarmaken. Want daar heb ik ook super veel zin in. En je kan wel raden, ik geef jullie 2 seconden om het te raden wat het gaat worden. Wat erop komt. Ja, de kipsamba. Uiteraard. Ik ben echt verslaafd hier aan het raken. Is niet goed. Oeh, wat heb ik hier zin in? Ik heb dus trouwens ook een cadeau voor zijn nieuwe huis geregeld. Wat hij dus kan neerleggen. Maar dat komt dus jammer genoeg pas morgen binnen. Dus dat is 1 dag vertraagd. Door corona. Besef hè jongens. Ik heb echt letterlijk eergisteren mijn auto gewassen. Jullie hebben het gezien in mijn vlog. Dat ik de car wash inging. En al die fucking muggen zitten er nu alweer op. Voor de rest is hij wel gewoon heel mooi schoon. Maar oh, ik haat deze tijd van het jaar wel echt daardoor. Ook al is de zon natuurlijk wel echt heerlijk. En ik bedoel, daar klaag ik echt niet om. Ik heb liever de zon trouwens en dan maar muggen op mijn ruit. Dan superkoude dagen en geen muggen op mijn ruit. Mijn auto is weer aan het kloten. Ah, wee! Oké, ik ga naar Ricky Wicky. Ricky Wicky, dikke pikkie in mijn mickey. Ja. Yeah. Zo, en ik heb de auto geparkeerd in de buurt van Rick. Hij woont hier om de hoek, dus ik ga naar binnen. Fuck up, big boy! Zo. Oké, jongens. Achter deze deur is dus de kamer van Rick. Let op. Er staat al gelijk hier links iets. Rick! Hey! Kijk eens jongens, er liggen hier al wat spullen klaar. Het enige wat je letterlijk vandaag gedaan hebt is... Ja. Oké, jongens, niet haten. Ik bedoel, het is veel werk, maar ik heb een kast. Ja, dit is wel nice. Ja. Dit is echt top geworden. Ik wil het bed op elkaar zetten, maar ja, geen zin. Hoe lang ben je met deze kast bezig geweest? 5 uur. 5 uur. Jongens, met mijn verhuizing toen heb ik letterlijk alles door IKEA laten doen. Maar nu door corona doen ze dat dus elke keer niet. Omdat dat is gewoon niet echt heel handig om dat nu te doen. Dus hij heeft het helemaal in elkaar moeten zetten. Die moesten allemaal naar boven worden gesleept. Dit? Ik ben zo blij dat ik er niet bij was. Oh, ik had eigenlijk wel bij moeten zijn. Oh. Maar dit is dus de kast. En achter de kast zit dus alleen wel de lichtknop. Maar kijk. Dit gaat wel... Ja. Hey bro, ik heb ook een cadeautje voor je, man. Maar ik heb hem niet mee. Maar ik heb wel een cadeautje voor je huis, ja. Echt? Maar dat ga je pas morgen zien waarschijnlijk. Hoezo? Ja, omdat ik hem nog niet heb. Oh, oké. Okay. Wel lief. Weet je wat het is misschien? Nee, ik heb geen idee. Ik zit echt na te denken, maar ik zou het echt niet weten. Oké, dan ga ik het niet zeggen. Ik heb het jullie wel verteld, maar ik ga het nog niet tegen Rick zeggen. Je hebt het verteld? Ik heb het wel tegen de kijkers verteld, maar nog niet tegen jou. Ik wil terugzien in de vlog. Ja, maar dan heb ik het al gegeven waarschijnlijk. In ieder geval, dit bed moet dus hoe lang blijven liggen? Tot 72 uur dat het zeg maar, ja, minuten moet uitharden of... Ja. Voor de rest is dat het dus. Dat is ook hier nieuw, dat staat er al. Maar ja, eigenlijk moet voor de rest alles nog allemaal in elkaar gezet worden. Die komt nog. Ja, die komt straks, als het goed is. Jongens, ik sta 1 seconde in Rick's kamer. Wat doe ik gelijk? Ik gooi gelijk kolen op zijn grond. Nee, sorry bro, ik ben echt een goede vriend, hè. Ja, mag je het nog zelf op gaan ruimen ook. Lekker. Ik zag trouwens onder de vorige video, toen we hier waren, dus heel vaak de vraag van, hey, waar is Rick's badkamer, waar is Rick's keuken? Maar het is dus een... Die heb ik niet. Ja, jij doet gewoon zonder alles. Nee, het is natuurlijk een studentenhuis, dus dat is gedeeld en dat film ik expres niet, want dat is gewoon niet zo netjes. Dus dat houden we privé? Ja. Nee, maar gelukkig, Rick heeft dus wel gewoon een douche, dus het is niet dat hij ontzettend stinkt. Dat heeft hij wel allemaal, maar dat zit dus gewoon hier ergens anders. Dit is echt een trap waar je ooit gewoon een keer keihard van af moet vallen en dan doe je het nooit meer.
dicht. Ik zei trouwens net dat ik jullie verteld had welk cadeau ik voor Rick had, maar dat heb ik jullie helemaal niet verteld volgens mij. Dus ik ga dat expres nog niet vertellen, want dat gaan jullie dus zien in de vlog van morgen. Maar hij gaat het wel leuk vinden, denk ik. Wat stom, ik dacht oprecht dat ik het net verteld had aan jullie, maar dat had ik dus niet. Ik zweer het, dit is echt de beste chillspot van mijn huis gewoon. Als ik hier altijd zit, denk ik echt, oh, dit is heerlijk. Alleen een beetje eng dat er maar twee dunne dingetjes voor zitten. Stel je voor je valt. Oh. Jongens en meiden, ik heb eventjes jullie mening nodig. Ik wil namelijk deze gaan uitbrengen. Ik wil deze gaan uitbrengen. En de roze. Ik weet alleen even niet waar de roze trui is op dit moment. Die ben ik kwijt op de een of andere manier. Want ik raak altijd alles kwijt in mijn leven. Nice. Maar ik vraag me af welke jullie dus eigenlijk het mooist vinden. Dus is dat nummer 1 deze? Nummer 2 die zwarte? Of nummer 3 de roze? Dus laat het beneden weten in de reacties alsjeblieft. Want dan kan ik daar iets mee namelijk. Maar ik wil ze dus alle drie in ieder geval gaan uitbrengen als mijn kledinglijn. Want ik ben er echt fucking blij mee. En ik hoop dat jullie ze ook leuk vinden natuurlijk. We hebben dus lang geleden fruit gehad, ik weet niet of jullie dat nog weten. Maar die bananen, die zijn dus zo fucking zwart geworden dat dit er nu is. Kijk hoe ze dit eruit ziet. Dit kan je gewoon nog eten toch? Ja. Gadverdamme. Is goed zien? Is dat lekker? Ja. Zal ik het doen? Ja, doe even. Doe. Zal ik het even doen? Neem het al. Doe gewoon, dat maakt niet uit. Kan wel gewoon. Ik zie je, dat valt echt wel mee. Er is niks mis mee. Doe gewoon lekker. Ja, het is gewoon een banaan. Alleen het idee is gewoon, maar het is wel gewoon lekker. Ja, omdat hij bruin is. Ik zit dus bijna op de 1 miljoen Instagram volgers, jongens en meiden. Ik opende net mijn Instagram en het zijn er nog 39.000, foutje, sorry. Dus, voor als jullie me nog niet volgen op Instagram, hele simpele naam, @Gio. Er is trouwens wat aan de hand met Ivy, ik pakte hem net een paar keer op en er is iets met zijn pootje volgens mij, maar... Hey, hij ging de hele tijd mouwen. Oh, hij doet het nu niet meer, gelukkig. Ik hou zoveel van deze beesten, zijn zo erg matties. Oh, hier, dat bedoel ik. Hier. Schat! Wat is er? Wat is er? Letterlijk elke keer als ik hem dus net oppakte, deed hij dit ook. Hey, lievertje. Mijn auto is dus inderdaad leeg. De sleutel van mijn auto is leeg. De accu is op. Dus wat ik inderdaad nu gewoon moet doen, is gewoon de sleutel pakken en die hier ergens onderin erin duwen. En dan pas kan ik mijn auto openmaken. Besef, ik moet gewoon mijn sleutelgat eraf halen en dan kan ik hem pas erin doen. En dan... Hallo zeg. Dit was niet nodig. Dit is mijn eigen auto, jongens. Het alarm hoeft niet af te gaan. Nu word ik waarschijnlijk gebeld door de alarmcentrale straks. Jeetje, wat heftig. Dit was echt niet nodig. Ik had dan een jas meegenomen om even wat warm te hebben, maar wist je dat ik het er zo warm van zou krijgen? Dit was niet de bedoeling, jongens, dat mijn alarm af zou gaan. Nou, ik zit veilig in mijn auto. Alles is goed. Mijn alarm gaat af voor niks. Dus nogmaals, ik sta nu ondergronds, maar waarschijnlijk word ik straks gebeld door de alarmcentrale. Die bellen mij dus letterlijk 24 uur. Of tenminste, ze bellen mij altijd als het alarm afgaat van mijn auto. Yo, ik moet echt iets nieuws fixen, want dit kan echt niet meer. Wat een chaos zo. Ik heb dus een gemiste oproep van... Ik ga het nu bellen, terugbellen. Welkom bij de alarmcentrale van G4S. Ja, de alarmcentrale. Wel een supergoed systeem natuurlijk, alleen nu moet ik mezelf dus afmelden. Ik moet hun nu terugbellen en zeggen van... Yo, er is niks met mijn auto aan de hand. Dat moet ik dus altijd doen. Ook als iemand een grapje uithaalt of wat dan ook met mijn alarm van mijn auto. Jongens, mijn hele auto tript er gewoon mee als ik dit... Oh, hij doet het al. Laat maar. Ik wilde zeggen dat mijn lampje het niet eens meer deed. Ik ben bij het huis van mijn ouders. Ik ben hier namelijk nog midden in de nacht naartoe gereden. Het is nu namelijk 1:37 s'nachts. En ik ga gewoon aanbellen, want ik dacht, weet je, ik ga gewoon even lekker een nachtje hier slapen. Maar ik denk dat ze het niet zo leuk vinden dat ik om deze tijd aanbel. En letterlijk... Waarschijnlijk kan ik mijn auto niet eens op slot zetten. 2:30 s'nachts. Wat is de reactie als ik aanbel? 2:30 s'nachts. Mijn ouders gaan echt denken, wat de fuck is dit? Zo zijn ze fucking bang nu. Dat ze echt denken van, wat de fuck gebeurt er? Oh god, daar komt iemand. Goedemorgen. Goedemorgen. Het is nog nacht. Sorry, lag je aan het slapen? Ja, tuurlijk. Het is 2:30 s'nachts. Ja. Ik dacht, ik kom even langs. Ja, gezellig. Moet koffie aanzetten. Ja? Ik kom even langs. Heb je koffie bij je? Nee.
Die op mijn koffer staat hij al. Ik kom met die bel gaan. Dus mama zegt heel veel gebeld. Zie je gek? Ik zeg ja, er wordt gebeld. Ja, ik dacht ik kom hier slapen. Nu? 1:30 s'nachts. Jezus, mama, je gek. Ik zeg tegen papa. Droom ik het nou of niet? Of ja. Niet? En ik zeg tegen papa de bel gaat. Hè? Ben je gek? Ja. Nou, is er nog meer mensen thuis? Ja, Mel. Al in de eentje? Ja. Dit gaan we wel niet leuk vinden, jongens. Ik ga eens kijken bij Mel. Om 1:30 s'nachts gaat ze het niet leuk vinden. Fuck her, bro! Fuck her, bro! Lag je aan het slapen? Nee. Om 2:30? Ja, maar ik heb hem gepuzzeld. Jezus, jongen. Ik ken niet, hè? Hey, ik kom ook hier slapen. Echt? Ja. Zo. Lekker, man. Hi, jongens. Nou, ik ga lekker naar mijn oude kamer hiernaast. Want die is hier. Hé, hey, wat rust, hè? Zo, sta ik weer in de oude badkamer, jongens. Hé, hey, even lekker dit. Sorry dat ik jullie zo abrupt wakker maak. Ja, nee. Vind het erg? Ik heb mooi niet te werken, dat scheelt. Nou, lekker. Papse. Yo, wat ben je om 1:30 s'nachts nog aan het doen trouwens? Wat ben je naakt? Ben je naakt? Ja. Slaap jij nooit naakt? Ik slaap... Nee, ik slaap niet naakt, Mel. Ik slaap ook... Wie van jullie slaapt naakt? Ik slaap niet helemaal naakt. Ik slaap altijd in mijn onderbroek. Ik heb een broekje aan, maar geen niks van boven. Oh ja, maar ik heb ook niks van boven aan meestal. Nee, dat bedoel ik ook. Nou, jongens en meiden, ik ga dus heerlijk hier slapen. Morgen ga ik hier heerlijk wakker worden en hoop dat er een lekker ontbijtje voor me klaar staat. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken in deze vlog. Tot morgen om 5:30 bij weer een nieuwe vlog. En ik zeg later.